Joshua Katam, as chicken on a sketch, maar savage could have faatje schrijven, tar in shot Scott Donlach, Rotor Scott. Esker mag uit. Dit neem ik uit. We hebben Julian, kan nog. Oh, ga je post office beginnen te lassen? Oh, natuurlijk. Wel, kan we stampen maken, stampen first class. Ergens Julian, goed ook. Houd jullie bjouwt en Julian, kan nog? Ja, aan mij de kranige naast te wonen, dus aan mij zo'n Julian, kan nog. Zie je toch een Julian? Tjug, ergens stampen first class. Hoe goed de blaven je haar goed ook. Houd jullie een Julian ergens blaving? Die ben je potten gestoren. Kan me zijn goed maar. Houd jullie een Julian blaving ergens potten gestoren? Ergens stampen first class. Nu schiet met die hasje kosk. Je prezen behouden, is dat goed? En mijn vrouw had het klooster te Glasgow. Dus ik trein Charlie en een Nederlands skenig. Dus nu woon ik meer graniger. En mijn zoontje komt nog geen goeling, ja. Ergens blaving, ergens potten gestoren. Ergens stampen first class. Nu kan je laten zeggen, ha? Wel, ha. Wel, envelop was geen morakel. But